war rages on. Reagan and Thatcher are still number one. But I'm stuck in Luton. No fun, freedom or future. Dinsdag 28 januari organiseert Filmkring Venray Blinded by the Light. Een opbeurend verhaal over moed, liefde, hoop, familie en de unieke wijze waarop muziek de menselijke geest verheft. De film is geregisseerd en geproduceerd door Chadha. De muziek en poëtische songteksten zijn van Springsteen, die Chadha zijn zegen voor het maken van deze film gaf. Voorafgaand aan de film zal Kevin Thoma, filmjournalist van de Volkskrant, een lezing betreffende deze film verzorgen. Op zondag 8 maart is het tijd voor Black Angels. Het concert is een bijzondere samenwerking in de Schouwburg in het kader van 75 jaar vrijheid. Nou, wat ze op 8 maart kunnen verwachten, dat is een heel gevarieerd theatraal concert. Waarin 3 kunstenaars, groepen, het Ragazze Kwartet, zangers van het Nederlands Kamerkoor en een videocollectief de uitvoering Black Angels gaan presenteren. En dat allemaal in het kader van Venray viert vrijheid. En het motto van Venray is vrijheid en verdraagzaamheid. Dus dat concert dat bestaat uit een 3-tal muziekstukken. En het videocollectief maakt bij die muziekstukken videobeelden. En daarmee krijg je een soort totaaltheater. Dus zowel klassieke strijkmuziek, videobeelden. En de zangers die hebben een uitvoering, die zingen met z'n drieën van het befaamde Nederlandse Kamerkoor. Het werk van Avro Pert. En dat heeft bijna een religieus karakter, zou je kunnen zeggen. En Aan waar zouden mensen kaarten kunnen kopen? de mensen kunnen kaarten kopen vanaf nu via de website van de Schouwburg en zelf hun plek uitzoeken. Het loopt goed. We zijn dus al ruim over de helft van de kaarten en de kleine zaal is maar een beperkte zaal. Dus ik zou aan de mensen zeggen, ga naar die website en koop kaartjes. Op 1 februari gaat de tijdpoort open in de Bie in Venray. Wie door de poort loopt, zal een intense reis maken langs alle hardstyle tijdperken. Geniet van de fijnste classics waardoor jij verliefd werd op hardstyle en ga los op de nieuwste platen die jou nog zo hard kunnen laten gaan. De poort opent om 9 uur 's avonds voor Evolve Through Time. Tijdens de Nationale Voorleesdagen staat het boek Mopper Eend centraal. Fluitenkruid organiseert op zaterdag 25 januari in navolging op de voorleesdagen een natuurworkshop gebaseerd op Mopper Eend. Het verhaal wordt in Pannenkoekenhuis de Pertstal verteld met verschillende natuurlijke elementen. En bij deze workshop horen natuurlijk ook speelse en ontdekkende buitenactiviteiten. Op koopzondag 26 januari zijn de winkels in het centrum van Venray open van 12 tot 5 uur. 6 joekskapellen spelen op verschillende locaties, van de Grote Markt tot het Henseniusplein en alle straten ertussenin, gezellige carnavalsmuziek. Ook dit jaar organiseert Café Hulsman weer als vanouds het Nakse Dakramenfestival. Op zondag 16 februari vanaf 3:30 is het genieten van muziek, buurtredners en veel gezelligheid. Kaarten zijn voor €15 te koop bij Café Hulsman. Het nieuwe jaar is weer van start en ook in 2020 worden er weer wekelijks stadswandelingen georganiseerd. Iedere zaterdag kun je vanaf 2 uur 's middags deelnemen aan de stadswandeling door het centrum van Venray. Die wordt geleid door iemand van het Rooi Gidsengilde. Wel graag van tevoren aanmelden. Op zondagmiddag 9 februari staat Maria de Fatima op het muziekpodium van de Mariakapel in Holthees. Zij wordt gezien als de opvolgster van de wereldberoemde Amalia Rodriguez, met wie zij ook samen heeft opgetreden. Van de donkere koude dagen van nu maakt zij een warme zomernacht die je niet snel zult vergeten. De eerste klanken van Maria de Fatima klinken vanaf 3:30 's middags in de Mariakapel in Holthees.
Voormalig curator Pascal Mansvelders heeft voor de volgende expositie van het Oderpark, die op zondag 26 januari om 12 uur van start gaat, 3 Limburgse kunstenaars bij elkaar gebracht. 3 vrouwen die werken in verschillende disciplines en toch ook in hun werk duidelijk overeenkomsten laten zien. Ze geven uitdrukking aan wat hen bezighoudt en aan het verhaal dat zij willen vertellen.